En die jongens zien we dwarsbelangvergadering, daar ging ik heen. En dat was ook blak. En na die tijd keep je een glasje bier. En ik steek een hand in de boezem. Ik viel dat steentje. En ik look het eruit. En Oebele staat naast me en die zei van dat is een Alsengem. Die bordjes van de wisselplaats onder de trekveert en die rolpjellen, die binnen doen vanuit. Dit is het. Waar zullen we naar? Dit is een gem. Een gem dat is een kostbaar voorwerp. Meestal weer het edelsteen of heel edelsteen. Dit is van glas. Hij is 2 lagen glas, een zwart laagje met een blauw laagje voorheen. Met 2 figuurtjes erop inkrast. Ja, dus dit is de vitrine waar het Sintje inkomt. Ja, ik zal hem erin lezen. Het is een heel iets rond knopje, dus voorzichtig gewoon. Nou, nu leidt er op het gele lapje. En is dit nou het hoogtepunt van de collectie? Ik zorg dat op dit stijl is het hechtepunt. Ja, ik vind het een geweldige oorweest. We hebben het in Brooklyn verzeld. We hebben veel meer dingen die we snel in Brooklyn. Maar hier zijn we toch wel bijzonder wijs mee dat we nog snel kennen hier de Alsengem van Westergeest.